Dann sind wir Kinder, und ich gehe wie zu gehen, in den 90s, in den 80s. So, man gegangen, man wollte mal reiten mit der Taxi. Jetzt haben wir nehmen die Kinder mit der Reit, Chalamot, mit der Taxi. Aber nicht da mit Taxi. Der Taxi muss man mit der Hand zu gehen, weil der Driver, und ich du, macht sie das Tier. Und man setzt sich heran, und macht sie das Tier aus der Bag. Ich darf wissen, sie das nicht ganz gut. So, das ist kein Car. Er geht rausbacken von der Parking. Er geht jetzt raus von auf dem Main Road. Wir öffnen das Window. Kijk, er fuhrt da raus, gehörig und gut nicht. Das sind die Seatbelts. Es klingt als wie der Driver hat nicht kein Seatbelt, so dem klingt das. So du darf raus von auf dem Main Road. Pardon, so haben du getroffen mit Jid. Jener hat gesagt, jener hat nicht mehr gehabt zu tanzen. Mit der Parachute. Aber mit der Car haben sie gezittert. Und sie sind gehörig auf der Road, am Main Road. Und wir rasen so 30, 35 Speed Limit. Und er fuhrt. Er hat nicht gut nicht. Sollen wir gut oben? Er gaat auf die lanes. Er stopt. Er ziet de cars zijn actually op de road. Maar dit is schon so wie een Tesla, maar hij draait wild. Hij draait wild. Allein. Hij draait zo wild, ja. Maar je doet dat aan een stopsign. Laten we zijn wie hij gaat. Ze gaat grappen, maar die stopsign doet zusammengeworfen zwischen cars. En ja, er wacht. Er voert er zaatige gassen ook. En ze stopt er of stopt er niet? Full stop. Stop. Yep. En voert wat. Hij kijkt van beide zaten naar rechts en links, die kan schon voeren. En hij kijkt, literally, hij voert staat daar roos. Als de ogen zo kunnen zijn. Nog een meer rood even doen maken. Kijk, ik heb het hier aan als een gas doen. En hij draait zich met zij. En je Er ist an uns in der Cars und in der Musik, aber der kann jetzt nicht. Hier een bamboes door, ik kan maar hegen de muziek. Ik weet dat we gerade niet hegen. I guess met dit is af een app. Oep. Ah, wow. Hij gestapt. Rood. Is in de front. Tesla? Back, ja. Het kan alles zijn. Een bas. Ja, dat staat ook als een bas van Driverless. Ja. Jetzt du. Gaat je de duim voor elkaar? Dat heb je ze draait toch? Ja, dat is goed vettig. Nee, toen zit ze op de mensen. Dus toen blijft aan. Ze had de staat, ze had best maar bekend of was ook toch niet zijn. Dus vind je dat het gibt niks. Ze gaan draaien naar rechts. Maar zijn ze draait, ze gaan naar rechts. Vullen ze eruit, ja, ben je nog even man. Het is ganz zo. Speedlimit is draad. Hij voet op 60 voet, 27. Speedlimit draad. Dit is een speedlimit 29 bij hem. Dus goed bijvoorbeeld pikje draad. Oh, ze wilde turns. Sorry. Versta ik entschuldigen. Wie kijkt hem doen? Jij verstaat hem samen? Oh man, zal die wie kijkt man? Voet. Hij mag niet turn. Oh, wacht, iets erin. Iets moet het zijn? Ja. Als hij gemaakt zijn hier doet. Ik heb het net geschaard. Kloeren af. Samen gemaakt zijn hier doet. De blink is al zo eerlijk. Wie de blink is? Zijn is de blink is? Schiet je maar af. Wil je draad? Hij zegt dat we dat niet staan. De draad. Het is ook. Shot is er. Hij staat niet. Ik kan dat niet. Wat? Ja.
Interessant, als wenn komt zurück, voet even een zatige kleine back van de buildings. For your safety, the doors will remain locked when we arrive. No problem. Hold the handle twice. Oh, ze bedoel, want je gaat. Hij gaat van de back van de building. The second opens the Dus door. ik ken van de shortcut weg. I guess it's safer if you to dat maken naar left turn. Hello. Oh, zeker. Ah, minute, wie gaat het? Oh, voet to the front van de building. Dan zijn. Spray maar gelijk. Wacht, wanneer we gaan tabrar, wat gaat de probleem voor de ganze tijd? Het gaan draaien, draaien. You're here. Please make sure it's clear before exiting. Thank you. A blik van een draußen. Bye! Ik voer hij weg van de... Ik mag een beetje van alles. Kijk. Ah, hij voert. Bye! Hem is kan graag.